bos. Met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert En Harry Haase. Harry, maar snor eens zin. Ik ga een cadeautje krijgen van koning Skiep. Oh. Harry is er net. Een fjouwer komt te vaas. Nou, dat had ik nog nooit zien. Misschien moet ik er nou echt fjouwer komt de bloemen inzetten, hè? Waar zou Harry toch wezen? Misschien wel in het bos, ja. Koninghert? Ik zou toch zweren dat ik de koning krijg jade. Nou ja, misschien wie het wilde wien. Oh jee, wat doe ik nou? Oh, zou ik het weer maatje kennen? Oh, Vestwol. Maar wat zou het Westa? Dit stier was net. Oh, oeps. Ik moet het maar gauw mooi nemen. Dit wordt een spannende puzzel. Eens even zien. Dus hier sa. Ha, gelukkig ben ik zo vlug als de wien. En Satoek als... Oh, Michels. En sa... Maar ja, wat wie dit voor een ding? Een itensbord? Of een stien olifant? Of een kopje om u te drinken? Oh, wacht eens. Ik ken het gewoon uitzieken. Oh, daar bist. Ja, ik zocht die al de hele tijd. Wie het gezellig? Bij Koningskiep? Ach, toch. Het wie hartstikke saai op het feest van koning Skiep. Al dat skiepgemekker. Nee, Sjogrus, hoe mooi mijn wol. Nee, Sjogrus, hoe mooi en duur en deftig mijn kasteel is. Bah. Maar ik kreeg gewoon een cadeautje mee. En dat wie wel heel aardig zelfs. Een cadeautje? Ja. Wat voor cadeautje precies? Ja. Waar ha ik dat ik al verteld zet? Ik meende hier op de tafel. Jo, ben je zeker wat in de war joet? Maar, wat wie dat dan? Nou, een of andere vaas of zo. Het liep wel een blompot. Aha, een vaas dus. Natuurlijk. Maar wacht je even, Maar... Nou, ja, sis. Wat een hastige Harry opeens. Een vaas is groen vanzelfs. Ja, ik weet wel wat ik doe. Hier ha ik een prachtige groene cirkel. Maar hier ken ik geen bloemen niet vanzelfs. Oh! Ah, Koninghert! Ja, ik dacht, doe best zo het voort, hè. Ik heb wel zin om een kopje kastanjethee. Een kopje kastanjethee? Ja. Nou, dat komt erom, ja? Ga maar fijn weg naar Boppeta. Dan breng ik het wel even. Nou, nee, ik wacht je wel even, hè?
Ja. De theepot zit daar, Harry. Ja, dat weet ik. Oh. Je... Kerst die net meer bewegen of zo, hè? Oh, ja. Inderdaad. Ja, mijn voeten ben niet zo stief. Oh. Ja, heel apart. Ja. Maar dat is niks van thee. Nee. Maar wat leidt er efter die op de tafel? Op de tafel? Dat lijkt niet op een... Ja. Oh, stop. Nee, Oh. nee, maar... ja, Maar Master Shen, Harry. Wat een mooie cirkel, jongen. Het is een perfect rondje, hè? Ja, ach, ik weet wat aan het puzzelen. Oh. Alleen nog de kleur doet me wel wat denken aan de vaas van koning Skip. Ja. Oh ja? Ja. Toch nog eens even zien, hè? Waar ik die vaas tel zet ha, hè? Dat ding is fjouwerkant. Ik nog nooit jetter zien, ook. De vaas is fjouwerkant. Die vaas die kan toch samen net in de lucht verdwijnen? Ach, misschien had Kabouter Spillebeen wel wat zien. Kabouter Spillebeen, bist u echt thuis? Hast du die vaas echt zien? Of zo Kabouter Spillebeen hem pakt ha? Een fjouwerkant. Ja, toch? Dit is toch een fjouwerkant? Oh jee, help. Ik weet het niet meer. Snap je me nog? Harry, sanuver, hè? Ik denk dat Kabouter Spillebeen de vaas pakt had. Hè? Wat? Kabouter Spillebeen? Ja. Hoe er dat kleerspelen had, weet ik echt net, ja. Nee, ik bedoel, zo'n piep liedskabouterke, hè? En dat is zo'n grote vaas, hè? Ja. Toch knap van zo'n lietsreedpunterke, hè? Knap. Ja. Nou ja, je... Hartstikke knap, ja. Ach, ik ben toch wel blij dat Kabouter Spillebeen dat rare ding broeken ken, ja. Ja. Misschien is nog wel een zwembad worden, hè? Een beetje water in de vaas, een lietsdoekplankje erbij en een plons. Hopla! Ja. Dus, je vond het ons net zo'n mooi cadeau? Ach, Harry. Ik had toch heel dol geen fjouwe konten blommen om in de vaas te dwan. Wat moest ik ermee, hè? Ik weet dat net, ja. Fjouwerkanten blommen. Dat soepers grappig wezen. Wat een fijne puzzel is dit eigenlijk, Harry, hè? Prachtig, ja. Sis, als je die weer beweegje kerst, hè? Zet dan even een bakje kastanjethee voor mij. Hè? Ja, wis. Mijn voeten, doch het weer. Een kopje kastanjethee, dat komt er gewoon. Die is even daar. En dan meid ik hier een grote ster van, hè? Wat vies daar dan eigenlijk van? Hè? Prachtig. Dat zou ik lang net kennen. Zo'n stermaatje. Ik ben sappenheid. Zet dat erbij. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.